Staphorst begint in ieder geval met de aftrap. Damon Schra. Tikt hem terug natuurlijk op de aanvoerder. Nou, 11 minuutjes bezig, Piet, maar nog niet echt. Een beetje aftasten, hè? Ja, echt aftasten, ja. DVS probeert echt controle te krijgen. Staphorst werkt altijd keihard. Oh, prachtige paas. Nou, helemaal alleen op de doelman af. Nicky van Hilten, helaas. Zeer goed verdedigd, mag ik ook zeggen. Beetje besluiteloos en wat vertraging op de lijn, volgens ja. mij. Een prooi voor de keeper. Zwintselman. Oh, dit wordt een doelpunt. Absoluut. Weer een foutje daar. In de verdediging bij DVS. Wie verloor daar zo makkelijk die bal? Sam de Wit, denk ik. Emiel Kwant. De nummer 18 is de doelpuntenmaker hier in Staphorst. 1-0 voor Staphorst. Dit is een goede bal. Kan die 1-op-1 tegen Johan van Blerk. De overlap komt er overheen. Linksachter. Strakke bal voor langs. Verrassend. Verwachten ze hem hoog, denk ik. Maar dit is een corner voor... Ja, je hebt het ongetwijfeld al gememoreerd dat Jorik Priem erin stond. Denk ik, Maarten? Ja, ja, ja. Frank Olijven. De tweede helft gaat van start. Romeon. Romeon met een schot. Oeh, net naast. Goede reactie van de keeper. Ben er een beetje benauwd voor. Er staan 4 Staphorsters daar heel dicht bij elkaar klaar. Prima weggekopt. Oeh, bijna. Via een DVS'er. Gaat de bal over de achterlijn. Hoekschop. Staphorst. Stef Nijland. Ook nu weer te ver van het doel. Sam Crowther. Weet hij wel te bereiken. Sam. Op de inkomende Maarten van Dijk. Maarten van Dijk. Beste pegel. Het zal toch niet zo zijn dat op deze... Nou krijgen we nog Emiel Kant. Hij plaatst hem net achter Stan Haanstra. Was net iets te gretig, Stan. En daar een eenvoudige prooi voor Rick van Nuenen. Sam de Wit, daar gaan we. Kijken of de eerste duel gewonnen wordt. Tweede niet. Derde niet. Vierde en vijfde ook niet. Nu nog één keer diep sturen. Dat is wel heel diep. Moet Rick van Nuenen hem raken. En dat lukt. En nu is het wel afgelopen. En verliest DVS op inzet, op beleving. Op het gevoel om karakter te tonen. En dat is exemplarisch voor de eerste seizoen zelf. Tijd voor bezinning in de winterstop. En wij zijn er in het nieuwe jaar weer. En we bedanken je voor het kijken. En een hele fijne feestdagen gewenst alvast. En tot volgend jaar.